Veel mensen hebben een houten schutting om hun tuin te scheiden van die van de buren. Een beetje privacy is nooit weg. Dat het ook natuurlijker kan, laat Chantal zien. Zij houdt meer van hagen dan van hout. In veel tuinen zie je tegenwoordig houten schuttingen. Maar je kunt ook kiezen voor haagbeplanting. Dat is veel mooier. En daar ga ik het vandaag over hebben. We kennen natuurlijk allemaal de coniferensoorten, de taxus en zoals hier de buxus. De buxus is wel problematischer de laatste tijd in verband met de buxusmot. Maar er zijn genoeg verrassende alternatieven te vinden. Dit is een cornussoort. De meeste van jullie kennen de cornus denk ik als grote struik of boom. In het voorjaar komen aan deze lieve stervormige witte bloemetjes. Als je dan heel even wacht met snoeien, kun je eerst van de bloemetjes genieten en in het najaar van deze mooie rode besjes. Deze is bladverliezend en als het blad eraf is, heb je een mooi stoer geraamte staan in de winter. Dit is de Metasequoia, oftewel de watercipres. Het is een echte oerplant en hij heeft wat weg van een taxus. Echter is bij deze de bladstructuur net iets verfijnder en zal hij in het winter zijn naarden laten vallen. Als je hier niks aan doet, worden dit echte grote bomen. Maar hier hebben we hem dus ingezet als haagplant. Hier is gekozen voor één soort, de haagbeuk. Maar je kunt ook heel goed variëren met verschillende haagplanten. Zoals hier, met de rode en groene zuurbes en de taxus ertussen. Als je een haag gaat planten, ga dan ongeveer uit van 3 planten per strekkende meter. Als je planten in een kluit koopt, dan kun je die alleen in het voor- en het najaar planten. En planten in pot kun je het hele jaar door planten, behalve als het vriest. Zorg voor een goede start, voor goede grond erbij. Zodat de wortels goed kunnen groeien en je een sterke plant krijgt. Ook snoeien hoort bij de verzorging van haagplanten. Als je snel groeiende soorten hebt, snoei je ongeveer 3 keer per jaar. Rond februari, juni en september. Heb je langzaam groeiende soorten, dan is meestal 1 keer per jaar voldoende en dan is dat rond juni. Let er wel heel even op, voordat je gaat snoeien, dat je geen gevaar vormt voor eventuele vogels en diertjes die in je heg zitten. Mocht dat het geval zijn, wacht dan nog heel even met je snoeibeurt. Een haag in de tuin vergt dus wel een beetje extra werk. Maar je kunt er dan ook heel erg lang plezier van hebben. Zoals in deze berceau die al uit de 18e eeuw stamt. Buiten dat een haag een mooi groen geraamte is in een tuin, is het ook een ideale verstopplek voor vogels en insecten. En in de zomer werkt het gratis als een airco.